Ik staan daar bij de kassa van de supermarkt. Met mijn kar vol boodschappen, toon ik mijn tas opendeed en de ijskoude leek te folder waar mijn portemonnee had moeten zitten. Mijn handen trilden, terwijl ik elk vak, elke zaak, elke hoek van die zwarte tas doorzocht die ik al jaren bij me droeg. De rij achter mij werd langer. De mensen mompelden. De kassier keek mij aan met een mix van ongeduld en verlegenheid. Toen keek ik door het enorme raam aan de voorkant van de winkel en zag de auto, mijn eigen auto, langzaam wegrijden van de parkeerplaats. Binnen zat mijn zoon te rijden met die grijns op zijn gezicht, en zij, mijn schoonmoeder, zat op de passagiersstoel, zich omdraaiend en me recht aankijkend door het raam. En toen lachte zij. Een luide lach, zelfs vandaar hoorbaar, een schaterlach die de afstand overbrugde en mij als een klap raakte. Mijn zoon gaf gas en ze verdwenen om de hoek, waardoor ik daar alleen achterbleef, zonder geld, zonder vervoer, zonder waardigheid, met tientallen mensen die me bekeken alsof ik een bedelaar was, een oplichter, iemand die probeerde er beter van te worden. Ik wilde verdwijnen. Ik wilde dat de aarde openhing en me opslokte. Maar in plaats daarvan bleef ik daar gewoon staan, bevroren, voelend hoe mijn gezicht brandde van schaamte, terwijl hardnekkige tranen aandrongen om tevoorschijn te komen, en ik met alle macht vocht om daar niet in te storten, midden tussen al die mensen. Ik weet niet hoe lang ik verlamd op die plek ben blijven staan, maar toen ik eindelijk mijn voeten kon bewegen, was het om een stap terug te zetten, weg van de kar vol boodschappen die ik niet kon betalen. De kassier riep de manager, en ik probeerde het uit te lekken, mijn stem trillend en zacht, bijna onhoorbaar. Ik probeerde te zeggen dat het een misverstand was, dat mijn zoon per ongeluk met mijn portemonnee was weggegaan, dat ik later terug zou komen. Maar de woorden klonken zelfs voor mijzelf leeg. Hoe moest ik uitleggen dat mijn eigen zoon me daar met opzet had achtergelaten? Hoe kon ik de wreedheid die ik zojuist had gezien in woorden vatten? De manager, een man van middelbare leeftijd met vermoeide ogen, knikte alleen maar en zei dat het goed was dat ik een andere dag terug kon komen. Maar zijn blik zei alles. Hij geloofde me niet. Hij dacht dat ik weer iemand was die probeerde er onderuit te komen, weer een triest verhaal verzonnen om het systeem te bedriegen. Ik verliet die winkel met een gebogen hoofd, liep over de hete parkeerplaats onder de middagzon, niet wetend waar ik heen moest, niet wetend hoe ik thuis zou komen. Ik ging op een bankje bij de bushalte tegenover de markt zitten, en daar, eindelijk alleen, liet ik de tranen de vrije loop. Het waren niet alleen tranen van schaamte of woede. Het waren tranen van alles, van alle jaren die ik heb besteed aan het opvoeden van die jongen. Van alle slapeloze nachten toen hij klein was en koorts had, van alle offers die ik heb gebracht, alle kansen die ik heb laten schieten, alle dromen die ik heb begraven, zodat hij het beste kon hebben. Tranen voor elke keer dat ik me in drieën heb gesplitst om de particuliere school te betalen die hij wilde, om de merkschoenen te kopen waar hij om smeekte, om hem het leven te geven dat ik nooit heb gehad. En nu stond ik daar, achtergelaten, als een hond op straat, als iets wegwerpbaars, alsof ik niets waard was. Mijn verhaal met mijn zoon is altijd ingewikkeld geweest, maar dat is niet altijd zo geweest. Er was een tijd dat we onafscheidelijk waren. Ik was een alleenstaande moeder. Zijn vader verliet ons toen ik 6 maanden zwanger was, verdween gewoon en heeft nooit meer van zich laten horen. Ik stond er alleen voor de moeilijke zwangerschap, de beangstigende bevalling, de eindeloze nachten met een baby die niet ophield met huilen. Maar ik hield van die jongen met elke wezel van mijn wezen. Hij was mijn hele wereld, mijn reden van bestaan. Ik werkte in 2, soms 3 banen om ervoor te zorgen dat hij nooit iets tekort zou komen. Ik was 's ochtends schoonmaakster, 's middags kok en ik nam 's avonds ook nog naaiwerk mee naar huis. Mijn handen werden eeltig, mijn rug begon chronisch pijn te doen, mijn knieën begaven het voortijdig. Maar ik klaagde nooit, alles was voor hem. Toen mijn zoon 12 jaar oud was, ontmoette ik mijn man. Hij leek op dat moment een zegen, een man met een goede baan, stabiel, die me vriendelijk behandelde en mijn zoon accepteerde alsof het zijn eigen zoon was. Ik trouwde in de veronderstelling dat we eindelijk een compleet gezin zouden hebben, een structuur die mijn jongen verdiende.
De eerste jaren ging alles relatief goed. Mijn man hielp mij met de uitgaven, nam deel aan de opvoeding van de jongen, en ik kon eindelijk de werkdruk verminderen tot slechts 1 baan. Ik voelde dat ik voor het eerst in meer dan 10 jaar weer ademhaalde. Maar toen, 5 jaar geleden, veranderde er iets. Mijn schoonmoeder, die altijd in een andere stad had gewoond, werd weduwe, en mijn man stond erop dat ze bij ons kwam wonen. Ik durfde me niet te verzetten. Het was tenslotte zijn moeder. Ze was alleen, ze had steun nodig. Ik dacht dat het tijdelijk zou zijn, maar tijdelijk veranderde in permanent, en geleidelijk aan. Aanpassingen, culturele aanpassing, hoewel de instructies stelden behoudgetrouw de originele content. Het verzoek om culturele adaptatie vereist minime aanpassingen, de naamgeving. De namen in het origineel zijn prima gangbaar en neutraal genoeg om niet aangepast te hoeven worden voor een Nederlands publiek. Namen, de supermarkt en de bushalte tegenover de markt zijn algemeen genoeg en hoeven niet specifiek Nederlands gemaakt te worden. Hetzelfde geldt voor een andere stad. Uitdrukkingen. De vertaling zoekt al naar de meest gangbare Nederlandse equivalenten voor idiomatische uitdrukkingen. Culturele verwijzingen. Er zijn geen expliciete culturele verwijzingen in dit segment die aangepast moeten worden. De emotionele thematiek is universeel. Kummertoon. De toon is serieus en emotioneel, wat prima werkt voor een Nederlands publiek. Die vrouw begon elke hoek van mijn leven binnen te dringen. In het begin waren het kleine opmerkingen, subtiele kritiek op hoe ik kookte, hoe ik het huis onderhield, hoe ik mijn zoon opvoedde. Ze zei dat het alleen was om te helpen, dat ze meer ervaring had, dat ze het beter wist, maar elk woord was als een speldenprik die alles wat ik deed devalueerde, mijn zelfvertrouwen ondermijnde. En mijn man, hij verdedigde me nooit. Hij stond altijd aan haar kant en zei dat ik te gevoelig was, dat ze slechts een oude dame was, die zich nuttig wilde voelen. Na verloop van tijd begon mijn schoonmoeder zich direct te bemoeien met de relatie tussen mij en mijn zoon. Ze verwende hem overmatig, kocht dure dingen voor hem met het geld dat mijn man haar gaf en benadrukte altijd dat zij wel wist hoe ze goed voor hem moest zorgen. Ze begon giftige opmerkingen te maken in zijn bijzijn over hoe ik een lijdende moeder was geweest, hoe hij tekort was gekomen door mij, en verdraaide het verhaal van mijn strijd volledig om het in een mislukking te veranderen. En mijn zoon, die in de puberteit kwam, begon dat gif te absorberen. Als je dit verhaal volgt en je herkent in verhalen over overwinning en transformatie, abonneer je dan op het kanaal om meer waargebeurde verhalen te ontvangen die het hart raken en ons doen nadenken over familierelaties. Ik zag mijn jongen in een ander persoon veranderen. De lieve jongen, die me vroeger omhelste als hij thuis kwam, werd een afstandelijke en koude tiener. Hij begon me met minachting te behandelen, slechte antwoorden en wrede vergelijkingen te maken tussen mij en mijn schoonmoeder. Als ik hem vroeg om me met iets in huis te helpen, rolde hij met zijn ogen en zei dat hij het druk had. Maar voor haar deed hij alles graag, met glimlachen en vriendelijkheid. Ik werd langzaam uit het leven van mijn eigen zoon gewist, en niemand leek het te merken, of het kon hen niet schelen. Of erger nog, iedereen merkte het, en koos ervoor om het te laten gebeuren. Mijn man werd steeds afweziger, hij bracht meer tijd door op zijn werk, en als hij thuis was, zat hij aan zijn moeder vastgeplakt, zachtjes pratend en plannen makend, waar ik niet bij betrokken was. Ik voelde me een indringer in mijn eigen huis, een dienstmeisje dat niet betaald werd, alleen getolereerd. Toch bleef ik alles doen. Ik kookte, maakte schoon, waste en streek. Ik zorgde voor hen allemaal zoals ik altijd deed, zelfs als ik er geen enkel dankjewel voor terug. De situatie werd steeds erger, totdat mijn schoonmoeder, ongeveer een jaar geleden, ziek werd. Niets ernstigs, een routineoperatie, maar ze veranderde het in een Shakespeareaans drama. En raad eens wie aangewezen was om voor haar te zorgen. 3 maanden lang was ik haar privéverpleegster. Ik bracht maaltijden naar de kamer, hielp met dogen, verschoonde verband en werd 's nachts wakker als ze me riep. Dit alles terwijl ik bleef werken en voor het huis zorgde. Mijn lichaam schreeuwde van vermoeidheid,
maar ik ging door, omdat dat is wat ik altijd heb gedaan. Ik ging door, zelfs als niemand het erkende, zelfs als ze klaagde dat ik het niet goed deed, zelfs als mijn zoon me met minachting aankeek, omdat ik zijn oma lastig viel, met mijn onhandige zorg. Toen ze hersteld was, kreeg ik geen woord van dank. In plaats daarvan nam de kritiek toe. Ze zei dat ik alles verkeerd had gedaan, dat iemand anders beter voor haar had gezorgd. En mijn zoon, nu 19 jaar oud, was het met haar eens. Die jongen die ik op schoot heb gehad, in slaap heb gewiegd, die ik tegen al het kwaad heb beschermd, keek me nu aan, alsof ik een last was. Het was in deze context dat we die noodlottige ochtend in de supermarkt belanden. Mijn man was op zakenreis en ik moest boodschappen doen voor de week. Mijn zoon bood aan om me te brengen, wat verrassend was, aangezien hij de laatste tijd zelden iets voor me deed. Maar mijn schoonmoeder besloot mee te gaan, zeggend dat ze frisse lucht nodig had. Op weg naar de markt maakte ze opmerkingen over alles, over hoe vies de auto was. Ik had hem de dag ervoor gewassen, over hoe ik een betere lijst had moeten maken. Ik had een gedetailleerde lijst over hoe ik simpele teken altijd compliceerde. Toen we bij de supermarkt aankwamen, pakte ik mijn tas en stapte uit de auto. Pas toen ik bij de kassa kwam, nadat ik elk gangpad was afgelopen en de kar had gevuld met alles wat we voor het huis nodig hadden, realiseerde ik me dat mijn portemonnee er niet was. Op dat moment van paniek rende ik naar het raam en toen zag ik, mijn portemonnee lag op de achterbank van de auto, duidelijk zichtbaar. En mijn zoon en schoonmoeder reden weg, lieten me opzettelijk achter, wetende precies wat ze deden. Zittend op die busbank, met de zon die mijn huid verbrandde en de tranen die op mijn gezicht opdroogden, begon ik te begrijpen dat dit geen ongeluk was geweest. Het was gepland, in berekende vernedering, ontworpen om me op mijn plaats te zetten, om me te laten zien hoe klein en onbeduidend ik voor hen was. En het ergste van alles was dat mijn eigen zoon, de jongen die ik alleen heb opgevoed, die ik heb gedragen. Culturele aanpassingen. Namen. Ik heb de generieke term, de vrouw en mijn schoonmoeder behouden, evenals mijn man en mijn zoon, aangezien de impact universeel is. Als er specifieke namen nodig zijn, kunnen Nederlandse namen, zoals Janneke, Pieter, Marieke en Thomas overwogen worden. Plaatsen, supermarkt en thuis blijven universeel. 3. Idiomen. De idiomen zijn al vrij universeel vertaald. Culturele referenties. De verwijzing naar een Shakespeareaans drama is behouden omdat Shakespeare in Nederland ook bekend is. Humor en toon. De toon van frustratie en wanhoop is in de vertaling behouden. Op haar rug had gedragen, was de uitvoerder van die vreedheid geweest. Toen ik eindelijk thuis kwam, na 2 bussen te hebben genomen en 15 minuten in de brandende zon te hebben gelopen, vond ik mijn zoon en mijn schoonmoeder comfortabel in de woonkamer televisie te kijken. Ze keken me niet eens aan toen ik binnenkwam. Ik ging naar de slaapkamer en vond mijn portemonnee boven op het bed, daar opzettelijk neergelegd, zodat ik zou weten dat alles opzettelijk was geweest. Mijn man zou pas de volgende dag thuiskomen, dus ik was alleen om dit alles te verwerken. Ik bracht de hele nacht slapeloos door, zittend in de keuken in het donker, nadenkend over alles, over elk offer dat ik had gebracht, over elke keer dat ik anderen voor mezelf had geplaatst, over hoe ik onzichtbaar was geworden in mijn eigen leven. Maar er was iets anders die nacht, iets in mij dat zo lang slapend had gelegen, begon te ontwaken. Het was niet precies woede, het was helderheid, kristalhelder helderheid, over wie ik was en over wat ik liet gebeuren met mezelf. De volgende ochtend ging ik naar de bank, zodra die open hing. Ik had een rekening waarvan niemand wist, een spaarrekening die ik al jaren had, van voor mijn huwelijk. Daarop had ik elk extra centje gespaard dat ik kon missen, elk bedrag van extra klusjes, elk heldelijk geschenk dat ik in de loop der jaren had gekregen. Het was geen fortuin, maar het was van mij, iets dat alleen van mij was. Ik haalde alles eraf en opende een nieuwe rekening bij een andere bank en stortte het geld daarop.
Daarna ging ik naar de school, waar ik werkte als schoonmaakster, en vroeg ik om een gesprek met de directrice. Ik legde mijn situatie uit, niet alle vernederende details, maar genoeg zodat ze begreep dat ik een verandering nodig had. Tot mijn verbazing zei ze dat er een vacature was voor administratief medewerkster, een functie die beter betaalde en betere uren had. Ze had altijd mijn toewijding en organisatie opgemerkt en dacht dat ik perfect zou zijn voor die functie. Ik accepteerde het meteen. Ik ging die middag met een vreemd gevoel in mijn borst naar huis. Het was nog geen geluk, maar het leek op hoop. Voor het eerst in jaren nam ik zelf beslissingen, bouwde ik iets op dat van mij was. Maar de echte ommekeer kwam 3 dagen later, toen ik een telefoontje aannam dat alles veranderde. Het was van een advocaat, op zoek naar mevrouw Helena Martins. Mijn hart sloeg op hol, denkend dat het een schuld of probleem was, maar het was het tegenovergestelde. Mijn tante, de enige persoon in mijn oorspronkelijke familie die me altijd had gesteund, maar met wie ik al jaren geen contact meer had, was overleden en had me iets nagelaten in haar testament. Ze had geen kinderen en had altijd gezegd dat ik als een dochter voor haar was. Ik had afstand genomen nadat ik was getrouwd, op aandringen van mijn man, die zei dat we ons moesten focussen op ons kerngezin. Nu begreep ik dat het weer een manier was geweest om me te isoleren. Ik ging de volgende dag naar het advocatenkantoor, zonder het aan iemand te vertellen. Toen hij me de documenten overhandigde, kon ik niet geloven wat ik zag. Mijn tante had me een afbetaald appartement nagelaten in een goede buurt van de stad, plus een aanzienlijk bedrag aan geld. Het was niet genoeg om met pensioen te gaan en van te leven, maar het was genoeg om me vrijheid te geven, om me keuzes te geven, om me macht te geven. Gedurende de volgende 2 weken organiseerde ik alles in stilte. Ik liet het appartement op mijn naam zetten, veranderde mijn documenten, bereidde mijn vertrek voor. Thuis bleef ik alles doen, zoals ik altijd deed, maar nu was het anders. Ik zat niet langer vast, ik wachtte gewoon op het juiste moment. Dat moment kwam op een zondag, tijdens de lunch met de familie. Mijn schoonmoeder begon met haar gebruikelijke kritiek, dit keer zeggend dat het eten smakeloos was en dat ik nooit zou leren koken. Mijn zoon lachte en was het ermee eens, zeggend dat oma veel beter kookte. Mijn man zweeg, zoals altijd, en knikte alleen maar. Ik haalde diep adem en voor het eerst in jaren sprak ik. Mijn stem was stevig, helder, zonder trilling. Ik zei dat ik naar mijn eigen appartement verhuisde en dat ik zou scheiden van mijn man. De stilte die over de tafel viel, was absoluut. Mijn schoonmoeder was de eerste die zich herstelde en begon spottend te lachen, zeggend dat ik gek was, dat ik nergens heen kon, dat ik niets was zonder hen. Mijn man zei dat ik dramatisch was, dat ik moest stoppen met die onzin. En mijn zoon, keek me alleen maar minachtend aan en zei dat ik altijd al een moeilijk persoon was geweest, dat het hem niet verbaasde dat ik problemen veroorzaakte. Ik bleef praten, kalm. Ik legde uit dat ik al ergens had om te wonen, dat ik al een betere baan had, dat ik al de hele juridische kant had geregeld. Ik vroeg geen toestemming of mening. Ik deelde een reeds genomen beslissing mee. Ik zag een uitdrukking veranderen, van spot naar ongeloof, en toen naar woede. Mijn schoonmoeder begon te schreeuwen, zeggend dat ik een ondankbaar iemand was, dat na alles wat ze voor me hadden gedaan, en hen verliet. De ironie van die verklaring maakte me bijna aan het lachen. Na alles wat ze voor me hadden gedaan. Ik die voor dat huis zorgde, die onophoudelijk werkte, die jarenlang werd vernederd en ondergewaardeerd. Maar ik discussieerde niet. Ik stond simpelweg op van tafel. Mijn man probeerde me bij mijn arm te grijpen. Zijn stem nam een dreigende toon, aan die ik nog nooit eerder had gehoord. Hij zei dat ik nergens heen ging, dat alles wat ik had aan hem te danken was,
dat ik in mislukkeling zonder hem was. Ik keek hem recht in de ogen en zag een man die me nooit echt had liefgehad, die me alleen zag als iemand die handig was, iemand die voor zijn moeder zorgde en zijn huis op orde hield. Ik trok zijn arm stevig van me af en zei dat ik al een advocaat had, dat de scheidingspapieren volgende week bezorgd zouden worden en dat er niet over te discussiëren viel. Ik begon de trap op te lopen om de koffers te pakken die ik al had klaargemaakt en in de kast had verstopt. Toen stond mijn zoon eindelijk op en blokkeerde mijn weg. Hij trilde, ik weet niet of het van woede of van schok was. Hij vroeg hoe ik dat kon doen, hoe ik mijn familie kon verlaten. En daar, kijkend naar die jonge man, die mijn zoon was, maar die een vreemde was geworden, voelde ik mijn hart nogmaals breken. Maar ik voelde ook een kracht die ik niet wist dat ik bezat. Ik zei tegen hem, mijn stem brak eindelijk een beetje, dat ik meer van hem hield dan wat dan ook ter wereld. Maar dat ik niet langer kon leven op een plek waar ik als niets werd behandeld. Ik zei dat ik altijd zijn moeder zou zijn en dat mijn deur altijd voor hem open zou staan, maar dat hij me moest respecteren als hij deel wilde uitmaken van mijn leven. Ik zei dat hij een keuze moest maken over wat voor man hij wilde zijn en dat ik hoopte dat hij ooit zou begrijpen dat ware liefde niet gepaard gaat met vernedering en minachting. Hij bewoog niet. Hij keek me alleen maar aan met grote ogen, alsof hij een compleet ander persoon zag. En misschien was dat ook wel zo, want ik was nu anders. Ik liep langs hem heen, pakte mijn koffers en liep de trap af voor de laatste keer, als inwoner van dat huis. Bij de deur draaide ik me nog een laatste keer om. Mijn schoonmoeder stond obsceniteiten te schreeuwen. Mijn man was rood van woede en mijn zoon stond midden op de trap, nog steeds alles te verwerken. Ik zei maar één ding, dat ik hoopte dat ze gelukkig zouden worden en dat ik hoopte dat ze iemand zouden vinden die bereid was zich volledig voor hen weg te cijferen, omdat ik die persoon niet meer zou zijn. Ik verliet dat huis met 2 koffers, mijn tas en een waardigheid die ik lang geleden was verloren, maar die ik eindelijk had teruggekregen. Ik belde een taxi die al stond te wachten en ging naar mijn nieuwe appartement. De eerste dagen waren vreemd. De stilte van het appartement was oorverdovend na jaren in een huis vol kritische stemmen en constante eisen. Maar het was een vredige, bevrijdende stilte. Ik begon aan mijn nieuwe baan en ontdekte dat ik er goed in was. Heel goed zelfs. De directeur prees mijn werk, mijn collega's respecteerden me en voor het eerst in decennia voelde ik dat ik professionele waarde had. Mijn man probeerde in de eerste weken meerdere keren contact op te nemen, afwisselend met bedreigingen en smeekbeden. Maar mijn advocaat zorgde voor alles en ik hield vast aan mijn beslissing. De scheiding werd afgehandeld. Ik vroeg niets anders dan de wettelijke verdeling van de bezittingen waar ik recht op had, omdat ik niets wilde dat me aan dat leven zou binden. Mijn schoonmoeder, hoorde ik later, verspreidde vreselijke verhalen over me aan iedereen die het maar wilde horen. Ze zei dat ik gek was geworden, dat ik mijn zoon in de steek had gelaten, dat ik een egoïstisch en wreed persoon was. Maar de mensen die me echt kenden, de collega's, de buren, die me jarenlang als eerste zagen opstaan en als laatste zagen slapen gaan, die wisten de waarheid. Mijn zoon nam maandenlang geen contact op en elke dag van stilte was een mes in mijn hart. Maar ik had geleerd dat ik niemand kon dwingen mij te waarderen, zelfs mijn eigen zoon niet. Alles wat ik kon doen, was mijn leven met waardigheid leiden en hopen dat hij het op een dag zou begrijpen. Die dag kwam bijna een jaar later. Ik ontving een bericht van hem waarin hij vroeg of we konden praten. Mijn hart sprong bijna uit mijn borst toen ik die woorden las. We spraken af in een neutraal café op een zaterdagochtend. Toen ik hem het café binnen zag komen, herkende ik hem bijna niet. Hij leek volwassener, ook vermoeider. Hij ging tegenover me zitten en lange tijd sprak geen van beiden. Toen begon hij te praten. Hij zei dat, nadat ik was vertrokken, het huis ondraaglijk was geworden. Mijn schoonmoeder had al haar kritiek en eisen op hem overgedragen.
Mijn ex-man was altijd chagrijnig en klaagde over alles. En voor het eerst begon hij te beseffen wat ik allemaal deed, wat alles draaiende hield, wat ik allemaal in stilte verdroeg. Hij zei dat hij zich begon te herinneren, toen hij klein was, hoe ik er altijd voor hem was, alle offers die ik bracht. En dat hij zich te laat realiseerde dat hij de beste persoon in zijn leven had behandeld, alsof ze niets voorstelde. Zijn ogen vulden zich met tranen. Ook aquí sta, atrasa, o cultural, doso texto para Hollande, tentando manter o máximo de fidelidad posible, en cuanto o torna más accesible e relevante para un público Hollandees. Blok 5 van 5 toen hij zijn excuses aanbood. Het waren geen holle of manipulatieve excuses. Ze waren oprecht, pijnlijk, vol echt berouw. Ik pakte zijn hand over de tafel en zei dat ik hem vergaf. Ik zei dat hij altijd mijn zoon zou blijven en dat ik onvoorwaardelijk van hem hield. Maar ik zei ook dat hij moest begrijpen dat ik nu grenzen had, dat ik een leven had opgebouwd dat me vrede bracht en dat elke relatie die we vanaf nu zouden hebben, gebaseerd moest zijn op wederzijds respect. Hij stemde in en langzaam, heel langzaam, begonnen we onze relatie te herstellen. Het was niet gemakkelijk en het ging niet snel, maar het was echt. Hij begon me regelmatig te bezoeken en tijdens die bezoeken praten we echt met elkaar. Hij vertelde me over zijn angsten, zijn spijt, zijn plannen voor de toekomst. En ik luisterde naar hem, niet als een voetveeg, maar als een moeder die eindelijk het evenwicht had gevonden tussen het liefhebben van iemand en het behouden van haar eigen identiteit. Vandaag, 2 jaar na die vreselijke ochtend in de supermarkt, is mijn leven compleet anders. Ik ben gepromoveerd op mijn werk en nu coördineer ik de hele administratie van de school. Ik heb echte vriendschappen gesloten, vriendinnen die me waarderen en steunen. Ik ben dingen gaan doen die ik altijd al wilde, maar nooit tijd voor had. Schilderlessen, wandelingen in het park, lezen zonder schuldgevoel. Mijn appartement is klein, maar het is van mij. Elk object erin is door mij gekozen. Elke hoek weerspiegelt wie ik ben. Ik word elke ochtend wakker, zonder die zware druk op mijn borst, zonder die angst dat iemand kritiek zal leveren op alles wat ik doe. Ik slaap in vrede, wetende dat ik mijn best heb gedaan, maar dat ik mezelf niet langer hoef op te offeren tot ik verdwijn. Mijn zoon bouwt nu zijn eigen leven op, maar we hebben regelmatig contact. Hij is het huis van zijn vader en oma uit, deelt een appartement met vrienden en werkt. Hij zegt dat hij een beter mens wil zijn, anders dan hij tegen mij was. En ik zie daar oprechte inspanningen voor, wat mijn ex-man en mijn ex-schoonmoeder betreft. Ik heb gehoord dat ze nog steeds in hetzelfde huis wonen, gevangen in hun eigen giftigheden. En ik heb medelijden met ze oprecht, omdat ze leven in een wereld waar controle en het kleineren van anderen belangrijker is dan echte liefde. En dat is uiteindelijk een ergere gevangenis dan alles wat ze mij hebben proberen aan te doen. Die verlaten vrouw in de supermarkt, vernederd en gebroken, bestaat niet meer. Ze is herrezen uit de as van haar eigen pijn en is iemand heel geworden, iemand met grenzen, iemand die haar eigen waarde kent. Ik heb geleerd dat we niet verplicht zijn om kruimels van affectie te accepteren van mensen die volledig van ons zouden moeten houden. Ik heb geleerd dat opoffering zonder erkenning geen liefde is, maar zelfdestructie. En ik heb geleerd dat het nooit te laat is om opnieuw te beginnen, om voor jezelf te kiezen, om de heldin van je eigen verhaal te worden, in plaats van alleen de bijrol in het leven van anderen. Ik kijk terug en zie duidelijk het moment waarop alles veranderde. Het was niet toen ik de erfenis kreeg, het was niet toen ik de nieuwe baan kreeg. Het was op dat bankje in de bus, onder de brandende zon, met de bittere smaak van de vernedering nog in mijn mond. Het was toen ik besloot dat die pijn de laatste zou zijn die ik me zonder verzet zou laten toebrengen. Het was toen ik begreep dat ik meer verdiende en dat de enige persoon die me dat meer kon geven ikzelf was. Als er één les is die ik in mijn hart gegrift draag,
dan is het deze. Je kunt diep van iemand houden en toch ervoor kiezen om meer van jezelf te houden. Je kunt heel toegewijd opgeofferd zijn, maar nooit ten koste van je eigen ziel. En wanneer je eindelijk de moed vindt om je te positioneren, om nee te zeggen, om je eigen vrede te kiezen boven het gemak van anderen, ontdek je een kracht die je nooit had gedacht te hebben. De kracht om heel compleet voldoende te zijn. De kracht om eindelijk en werkelijk vrij te zijn. Aanpassingen. Ik heb de namen ongemoeid gelaten, omdat ze niet overdreven buitenlands klinken. Als je toch namen wilt veranderen, kan je denken aan Linda of Marie in plaats van het oorspronkelijke. Referenties. De algemene verwijzingen zijn universeel genoeg. De vreselijke ochtend in de supermarkt is een emotioneel geladen beeld dat overal werkt. Supermarktscène. Ik heb supermarkt behouden, omdat dit concept in Nederland zeer vertrouwd is. Structuurformaat. Ik heb alles in de originele structuur behouden. Deze vertaling probeert het gevoel, de toon en de betekenis van het origineel zo goed mogelijk over te brengen naar een Nederlandstalig publiek.